Ja, dames en heren, Leslie van Dorenmolen-Barends is begin dit jaar gestart met LB Fitness Boutique. Een kleinschalige sportschool waarbij professionaliteit en kwaliteit voorop staat. En daar is ze trots op en daarom zit ze vandaag hier aan tafel en gaat ze ons daar nog veel meer over vertellen. Welkom Leslie. Dank je. Ja, voor veel mensen denk ik Leslie Barends. Ja. Hè, zo zullen heel veel mensen uit Venray jou wellicht kennen. Ja. Sommigen misschien ook wat minder. Kun je jezelf eens even kort voorstellen? Wie ben je? Nou ja, inderdaad, de meesten zullen we wel kennen als Leslie Barends. Ja. Omdat dat ook meestal in de krant zo gebruikt wordt. Ik moet ook zeggen, we zijn een half jaar geleden pas getrouwd, dus dat is ook terzijde. Je bent er zelf al wel aan gewend aan de nieuwe naam dan? Ik doe mijn best. Dat duurt eventjes. Het komt goed hoor, want je man zit hier in het publiek. Ja. Dus ja, en inderdaad van de krant of van de sportgala, daar ben ik regelmatig aan de beurt geweest. Dus Ja, dat, want daar is het meeste mee van op zijn zachtst gezegd, je hebt wel een passie voor sport. Ja, absoluut. Ja, je Zeker. hebt heel veel gesport, al van Ja. kleins af aan. Ja, vanaf jonge af aan, vanaf dat ik 4 jaar oud ben, ben ik wel heel actief in sport. En Ja. eerst altijd turnen geweest en daarna inderdaad bodybuilding. Ja. Dus, En het absoluut. mooie is je hebt vanuit die passie, dacht jij, daar wil ik eigenlijk ook nog meer mee doen. Daar wil ik Ja. mijn werk van maken. In 2014 ben je begonnen als ondernemer. Ja. Destijds gestart als personal trainer en gewichtsconsulent. Ja, klopt. Maar inmiddels is dat dus verder ja, gegroeid. groeien inderdaad. Kun je over dat traject eens vertellen hoe dat is verlopen vanaf 2014? Ja, in 2014 ben ik dus begonnen als personal trainer en gewichtconsulent. En mijn voornemens was om eigenlijk bij mensen thuis dat te doen of buiten. Want met mijn achtergrond als militair zijn doe je ook veel aan buitensport. Dus dat is ook iets wat ik prettig vond. Ja. Totdat het sneeuwde en dat ik min 10 eigenlijk iemand moest gaan trainen. En dat ik dacht, lijkt me niet zo handig. Dus ik zeg, dat is de eerste en de laatste keer En dat voor ik wie daar was dat niet buiten handig? Voor jou of voor de stond. cliënt? Nou, ook voor mij. Nou, Ja, voor oh. de cliënt is het meestal nog minder handig. Ja. Ja, die heeft er niet zo heel veel last van, want die sporten, dus die krijgen het wel warm. Maar als je ernaast staat om te kijken of iemand iets goed doet, dan is het vaak dat je stilstaat. Dus Ja. voor mezelf was het minder prettig, denk ik. Ja. Maar het is ook gewoon niet handig als je met 10 met mensen buiten gaat sporten. En soms kan het goed gaan, als je goed gekleed bent en dat soort dingen, kan het wel. Maar ik vond het niet handig als personal trainer om Ja. met mensen buiten te gaan sporten. En dat ligt ook aan de klanditie die je hebt natuurlijk. Die vinden dat dan ook niet prettig. En toen ben ik eigenlijk op een locatie terechtgekomen waar ik al een kleine personal training studio had. Ja, dus jij bent toen echt van buiten, dacht je, ja, Dat ga ik niet toch meer wat doen. nadelen. Ja. Ik verhuis naar binnen. Ja. En Ja? toen ben ik op zoek gegaan naar een kleine studio. Dus toen ben ik terechtgekomen op een kleine studio van een kleine 80 vierkante meter, denk ik. Ja. En daar had ik dus, daar kwamen steeds meer wat apparatuur bij. En daar ging ik dus echt alleen maar 1-op-1 met mensen trainen. En voedingsadviezen deed ik daar. En vaak was het zo dat mensen dan 1 keer in de week bijvoorbeeld bij mij trainen. En dan 1 keer in de week in een ander centrum. Waar ze dan niet de begeleiding kregen die ik voor ogen had, Ja. zeg maar. En zo is het eigenlijk gegroeid, denk ik, augustus 2017. Ja. Is het dus gegroeid naar een kleinschalig fitnesscentrum. Ja. Waarbij ik mijn klanten dus ook bij mij zelf konden sporten. Dat ze wel de begeleiding kregen die ze daarnaast nodig hadden. Dus je hebt als het ware telkens je plan een klein Ja. beetje bijgeschaafd. Ja, tot wat het dan ja. nu is geworden of aan het worden is. Ja, het is een beetje de vraag en aanbod. Ja. Wat mijn klanten aangeven, wat ze prettig vinden, probeer ik altijd een aanvulling aan te geven, zover als dat gaat. Dus daar kijken we naar. Ja, en op dit moment is dat dus, ik moet dat goed vertellen, LB Fitness Boutique. Ja, klopt. En waar zit dat boutique dan in? Boutique. De boutique is een beetje... vroeger had je wat meer de kleine buurtsportscholen... Waar je nog iedereen ook wel kende bij naam... en waar nog meer mensen met elkaar praten. Dat de begeleiding denk ik nog wel wat meer was. In dat je, nu zie je heel vaak ook wel wat grotere fitnessfabrieken. Ja. En dat is ook prima, maar niet iedereen zoekt dat. En Ja. niet iedereen is daar het publiek voor. Dus vandaar dat wij terug zijn gegaan. En dat zien we ook vanuit de industrie zelf... weer het kleinschalige en de begeleiding Ja. gewoon weer steeds belangrijker wordt Ja. in de fitnesswereld. En dat blijft voor jou toch ook belangrijk volgens Ja, mij dan, als absoluut. ik dat hoor. Ja. Dat die persoonlijke aandacht voor jouw klanten. Ja, dat Ja. komt natuurlijk van de achtergrond als personal trainer, Ja. dat gewoon super belangrijk vindt. Dus dat En blijft. heeft het dan ook een bepaalde uitstraling? Want waar moet ik aan denken bij boutique? Als ik bij jullie Ja. bij jou binnenloop, Nou, wat ik in ieder geval, zie ik dan? Ja, dat het in ieder geval altijd netjes en opgeruimd is. Bij ons is het zo dat eigenlijk niemand ook met oorkappen bijvoorbeeld optraint. En dat mensen ook met elkaar weer praten. Dus ook het sociale concept Ja. is weer een beetje terug.
Want vaak zie je gewoon dat in sportscholen dat ze eigenlijk met een koptelefoontje Ja. opgaan. Ze doen hun ding en ze zijn weer weg. Ja. Ik moet zelf zeggen dat ik het prettig vind dat mensen dus ook weer met elkaar praten. En ja, ook netwerken, dat gebeurt ook natuurlijk in de sportschool. Kunnen ze praten tijdens dat sporten? Ja, je hebt natuurlijk ook tussen het sporten door dat je even met elkaar Oh, kan praten. ja. Ja, absoluut. En daarna en daarvoor. Ja, ik sport Liefst zelf daarna. ook wel eens, maar meestal Nee. heb ik dan gewoon geen lucht om nog Nee, wat te snap zeggen. Maar dat kan ook aan snap mij ik. liggen, Maar hoor. het liefst gebeurt ook vaak daarna en dat soort dingetjes. Ja. En af en toe een keer tussendoor dat mensen met elkaar praten. Maar Ja. ze zijn natuurlijk wel voor het sporten. Ja. En wat kunnen mensen allemaal bij jullie doen? Wat bied je ze? Ja. Is dat ook weer die personal training of kunnen mensen nog meer doen dan dat? Ja, we hebben natuurlijk, blijf ik personal trainer en gewichtconsulent. Dus Ja. die 2 dingen blijf ik überhaupt wel doen. En wat ons concept is, dat er nu op dit moment hebben we een app. Daar kunnen mensen zich aan en afmelden om binnen te komen bij ons. Ja, En nu ligt het maximaal bij ons op 10 mensen per uur. ja, Dus dat betekent dat er 10 mensen per uur binnen zijn. Dus je weet ook altijd dat het rustig is, dat je altijd begeleid wordt. En Ja. daarom kunnen we het ook goed overzien, dat het altijd rustig is. Jullie zijn wel de hele dag open, zeg Ja. maar? Nee, we zijn er van 8 tot 12 open en nu van 6 tot 9. Ja. Maar dat is eigenlijk, ons concept is eigenlijk nog steeds groeien. En wat Ja. we kijken naar vraag en aanbod. En dat is nu de vraag die de klanten die nu bij mij sporten vaak hebben. En ik hoor wel eens ook geruchten maar buitenaf van, wil je dat misschien? Want tot september waren wij bijvoorbeeld pas om 9 uur 's ochtends open. Ja. En wij zijn na vragen van wat mensen missen, zijn we dus naar 8 uur gegaan. Dus het kan goed zijn dat jullie straks ook in de middaguren open gaan. Ja, wij kijken gewoon echt wat mensen graag willen. En daar, ons concept is nog een beetje groeiende daarin. En het is ook nog best wel Maar spannend. ik vind het wel leuk met die app. Dat Ja. mensen ook weten, hey, als ik kom dan is het in ieder geval niet Ja. super druk. Ja. Zouden ze in een pretpark ook eens moeten doen af en toe. Fantastisch. Zo. Ja. Fantastisch. Ja, professionaliteit, dat vind jij ook heel belangrijk. Ja. Hoe uitzicht dat dan in jouw bedrijf? Bijvoorbeeld als gewichtconsulent is heel mooi dat je... per 3 jaar moet je bepaalde punten halen. Anders mag je niet eens de naam voeren of mag je het niet uitoefenen. En bij de fitness is dat eigenlijk niet. En tot op heden vandaag vind ik het eigenlijk nog heel raar dat het een vrij beroep is. En wij willen er gewoon voor zorgen dat alles wat bij ons binnenloopt, ook al is het de yoga-instructeur of de Zumba-instructeur, dat iedereen goed opgeleid is voor wat hij doet. Dus en iedereen die bij jullie werkt is wel gecertificeerd op zijn of haar vakgebied. Absoluut. En de mensen weten dus ook, hey, ik krijg training van iemand die weet wat hij met mij aan het doen is. Ja, en we hebben ook wel stagiaires die we dan opleiden. Dus dat is ook, vind ik ook het leuke aspect, dat we ook weer mensen opleiden daarvoor. En wellicht ooit dat die bij ons komen werken. En dan weten we in ieder geval wat we in huis hebben. Want ik zag op jullie website dat je nog een aantal vacatures open had staan. Ja. Betekent dat dus ook dat je aan het groeien bent als bedrijf? Ja, nou ja, goed, we hebben wat ambities en daarom hebben we die vacatures ook geplaatst. Omdat het geen geheim is dat we die mensen zoeken of dat we die mensen graag willen. Het zijn nog wel ambities die nu nog niet rond zijn. We zijn wel met mensen in gesprek om sommige vacatures die erop staan in te vullen. Maar op dit moment hebben we die nog niet gevuld en zijn ze nog steeds open. Dus ja. Nou, wie weet, misschien even de kijkers, misschien hier. Ik heb geen idee. Ik zie sommigen wel een beetje glimlachen, maar ik vraag hem af. Maar goed, wie weet dat gaat gebeuren. Dus een langzame groei. Ja. En als je dan kijkt zeg maar, naar het komend jaar, waar streef je dan naar? Behalve dat die vacatures worden ingevuld. Heb je nog bepaalde andere doelen die je wilt bereiken? Het komende jaar streef ik er sowieso naar een verhuizing die we gehad hebben voor stabiliteit. En gewoon het kwaliteit verhogen die we nu hebben. Ja. En ook voor mezelf te blijven ontwikkelen in wat ik doe, zeg maar. Dus vooral nu de stabiliteit vind ik nu wel even heel fijn. Gewoon dat eerst even zorgen dat het allemaal goed gaat lopen. Je zegt, na onze verhuizing ben ik helemaal vergeten te vragen, waar kunnen mensen jullie vinden? Op de Leunseweg 53A. Dus, op de Leunseweg. En jullie hebben nog ruimte voor nieuwe klanten, zeg maar? Ja, absoluut. Ja. We hebben nu wel ook een mooie open dag gehad en dat is ook goed gegaan. Maar we zijn altijd er is zeker nog ruimte voor klanten. En, zelfs na januari, de maand waar al die voornemens, zeg maar, absoluut. Nog lekker vers zijn. Nou, helemaal goed. Ja. Mag ik jou heel veel succes wensen met dat stabiliseren van het bedrijf. Ja, dankjewel. En wellicht tot de volgende keer. Zeker, dankjewel Leslie Baars. Leslie Doornmolen Baars.